Het gebeurt wel vaker. Je krijgt een video toegestuurd en je moet daar een kortere versie van maken. Maar je hebt enkel de gerenderde versie gekregen en niet de bronbestanden. Dus moet je eigenlijk elke scène uit die video gaan uitknippen. Nu, dat kan veel gemakkelijker in Premiere Pro. En in deze video zal ik jullie tonen hoe dat kan. In plaats van zelf onze video te gaan opdelen in verschillende stukjes, kunnen we gebruik maken van de Scene Edit Detection. Ik heb hier een projectje klaargezet waar we samen eens kunnen naar kijken. Dat is eigenlijk gewoon één videobestand die toegevoegd is in onze sequence. En daarin zitten eigenlijk verschillende scènes. Nu, ik zal deze willen gaan inkorten, maar ik wil niet elke scène zelf gaan cutten. Wat mij veel tijd zou kosten, dus ga ik gebruik maken van de Scene Edit Detection. Ik selecteer mijn clip en ik ga naar Clip. En hier staat Scene Edit Detection. Ik kan er even inzoomen. Dus deze gaan we nu gaan gebruiken. Klik je daarop en dan gaat hij u een aantal mogelijkheden geven. Het eerste is Apply a Cut at each detected cut point. Dat wil zeggen dat hij eigenlijk gewoon jouw video in de tijdlijn gaat opdelen in verschillende clips. Heel handig. Dat is eigenlijk wat we nodig hebben. Bovendien kunnen we ook nog zeggen van create a bin. Dus hij gaat een foldertje maken met subclips. Zodanig als je die subclips wil gaan gebruiken in andere edits of zo, dat dat ook kan. Dat je die eigenlijk hebt staan als subclips in je projectpaneel. Ook heel handig. En deze is ook nog een handige. Create a clip marker at each detected cut point. Dus dan gaat hij ook nog een keer markers gaan zetten op die clip, op de plaatsen waar dat hij eigenlijk die cuts wil gaan toepassen. Ik zal voor de volledigheid ze alle drie aanzetten. Dan kunnen we dat alle drie eens bekijken. Ik ga klikken op Analyze en dan gaat hij zelf dat gaan analyseren. Moet je even wachten. Hoe langer de video, hoe langer dat dit kan duren natuurlijk. En eens dat dit gedaan is, zijn het bijna. Voilà. Dan gaat hij eigenlijk de cuts gaan toebrengen. We gaan ook nog kijken of hij dat juist gedaan heeft of niet. Dus ik ga een beetje hier kijken. En inderdaad, hier op deze cut gaat hij mooi over van scène naar scène. Ook hier doet hij dat heel goed. Ook hier doet hij dat goed. Hier ook. En dan hebben we hier nog één cut staan. En inderdaad, hier heeft hij dat ook mooi gedaan. Dus je ziet, dat werkt echt wel redelijk goed. Het werkt natuurlijk het best met hardcuts, zoals dat hier het geval was. Maar je kan het altijd proberen en je kan de cuts zelfs nog gaan verleggen als dat zou nodig zijn. Je ziet ook dat er markers zijn toegevoegd. Dus als ik deze clip hier nu open in mijn source monitor, dan zie je dat hier ook de markers staan waar dat de verschillende scènes gekut zijn. Ook heel handig, al is het maar als leidraad. En we hebben hier nu ook een bin gekregen met verschillende subclips. Dus elke scène staat hier nu als een subclip. Dus we kunnen eigenlijk die clips ook nog gaan verwerken, eventueel van volgorde veranderen. Dus we kunnen daar nog alle kanten mee uit. Zeer handige functie. Probeer dat zeker eens uit. Het kan je heel wat tijd besparen. Ik zie jullie graag terug in een volgende Tip of the Week. Tot dan!